Goedemorgen geliefde broeders en zusters. De dagtekst van vandaag is gehaald uit Psalm 106 vers 44 en 45. Toch zag hij hun benauwdheid, toen hij hun roepen hoorde. Hij dacht hun ten goede aan zijn verbond. En het leerwoord komt uit Handelingen 7 vers 59. En zij stenigden Stefanus, die de Heer aanriep, zeggende, Heer Jezus, ontvang mijn geest. Een gezegende dag toegewenst.